jij niet naar school? Peter? Word eens wakker. Hallo? Hoe laat is het? Hoi. Goedemorgen. Hoe laat moet jij naar school? Ik moet om 8:30 op school zijn. Dan sta maar eens op, want dan ben je te laat. Opstaan. Uit je nest. Nu. Je bent te laat. Je bent te laat. Ik ga alles regelen. Wat ga ik aandoen vandaag? Wat doe ik aan? Petertje, je tas is ingepakt. Ik weet niet welke les je allemaal hebt, maar ik heb gewoon al je boeken erin gedaan. Er zit brood in, er zit beleg in. Over 5 minuten kun je de bus halen. Ik geloof mijn eigen ogen niet. Wat ga jij nog doen? Wat zit je mij te haasten? Ik ga eerst even ontbijten. Ik moet even rustig wakker worden. Ik heb geen zin om deze dag al gestrest te gaan beginnen. Ik ben nu toch al te laat, dan maakt het uurtje ook niet meer uit. Jawel, dat maakt wel wat uit. Ik zie nu ook, de bus die ik moet hebben, dat ik die al gemist heb. Dit ga je mij toch niet menen? En ik heb helemaal niet zo'n interessante vakken de komende uren. Dus ik ben eigenlijk in denk om niet te gaan. Ik zie het nut er niet van in. Als jij niet zorgt dat je binnen nu en 5 minuten in die bus zit, dan heb jij een heel groot probleem. Ik ga. Me omkleden. Goed zo. Dan ga ik dweilen.